Ik ben mem. Ik ben geen Nederlandse mama. Ik omdat ik het Fries gewoon als taal heel mooi vind en heel belangrijk is om te behouden. Dat zit in die, dat is wie het best. En ik wil dat ik net kwijt. Dat zit zat diep. Dat vind ik gewoon heel mooi om terug te gaan. Met Eva praten we, als famke dus, praten we echt wel tweetalig. Ik dus alleen maar Fries. Ik lees ik echt in het Fries voor. Ik praat met haar Fries en als zij ik Nederlands waarom praat, want ja, dat is juist heel mooi op deze leeftijd. Nu is ze haast 4. Zij praat alles wat terug elkaar. Dan wil ik gewoon Fries praten. Elke ouder is daarin natuurlijk oors, dat heeft een kans, maar Lietse bijen die nemen dat zo makkelijk in zich op dat je kerst prima 12, 3-talig jou die memmetaal mooi. Want bijen pikken dat op, jongen, die kan heel makkelijk schakelen van, nou ja, bij je het Fries, bij je het Nederlands. Dus ik merk bij haar helemaal geen verschil. Wist ook Fries, jou het alsjeblieft terug, want het is wie sto bist, het is waar dien hart looit en dat juist daar mooi ik terug aan die bijen. Het is gewoon een cadeautje en van Lietse bijen, zij zit zij in ontwikkeling, dus het maakt het net uit welke taal als je praat. Maar wist toch heeft een kans om die eigen memmetaal en voor u dan het Fries terug te gaan. Dus schande als dat verlengt.